Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide. Welkom bij weer een nieuwe uitzending van Thuis in Limburg vanaf vakantiepark Hommelheide in Sustera. Hè Maurice? Weer een nieuwe locatie voor mij. Het is wel erg leuk deze zomer, al die verschillende mooie locaties. Ik wou zeggen, het ziet er schitterend uit in elk geval. Wat heb jij vandaag in de uitzending? Ja, we gaan uiteraard, want daar ben ik erbij, gaan we aan sporten doen. En we doen dat met de bronzen medaillewinnares op de 800 meter. Atletiek hebben we het dan over. En dat is Maria Gommers. Die is vandaag hier nog in de studio. 1968 brons. Vandaag hier bij mij te gast. En uiteraard hebben we ook aandacht voor de huidige Olympische Spelen. En doen we een portret van Maartje Pauwme. Nou, wie kent er niet, hoor? Ja, dat bedoel ik. Hè. Nog steeds op weg naar goud. En jij? Absoluut. Nou, ik heb vandaag te gast de burgemeester van Onderbanken, Mirjam Clermonts. Die komt mij van alles vertellen. En wie we natuurlijk ook te gast hebben, dat is de Venloese Frans Bauer, Patrick Bos. Moet een goeie zijn. Kan niet anders. Absoluut. Ik zou zeggen, we gaan snel beginnen. Als jij plaatsneemt, burgemeesters moet je niet laten wachten. En ik wist al niet waar Onderbanken lag, dus alle reden om snel aan te schuiven. Ja, maar we gaan eerst even naar Patrick Smeets, want die gaat weer met alle remmen los. Wat hebben jullie nou allemaal in die koffers zitten? Wat we in de koffers hebben zitten. Uiteraard kleding, puzzelboekjes, strandvolleybal, strandvoetbal, etenswaren. Ja, dit is maar allemaal te gewoontjes. Ik wil iets interessants hebben. Dames. Hallo. Hoi. Hi. Wat hebben jullie allemaal meegenomen op vakantie? Wat zit er allemaal in de tas bij jullie? Eigenlijk geheim, dat kunnen we niet... Jawel. Nee, Jawel. Ja, nee, dat Vertel. gaat eigenlijk niet, hè. Nee. Ik maak hem gewoon open hoor, net zo makkelijk. Nee, heel veel schoenen. Hoeveel schoenen? Ja, dat weet ik niet precies. Veel. Echt heel veel? Nee, dat ook wel niet, maar veel schoenen. Ja, dan wil ik ze eigenlijk wel zien. Nee. Ja, laat even Ik zien. heb dat wel ingepakt. Nee, dat gaat Wel, maar dan doen we weer terug. Ik help wel. Nee. Welke rugzak is van jullie? En dit is ons koffer. En jullie hebben allebei een eigen rugzak, neem ik aan, toch? Ja. Zullen we die dan even doorspitten? Even kijken. Nee, doe maar niet. Ik ben wel echt heel benieuwd wat dan... Er zitten toch geen dode dieren in of zo? Nee, stiekem niet. Ja, laat even Dat zien. gaat zo stinken, ja, als je een dood dier mee hebt. Kom maar, laat nou even een rugzakje zien. Nee. Kom op. Het voorvakje. Er zitten alleen maar kabels in. Nee. Oh, kom op. Nee? Wel. Mag ik even wat hulp, want ze werken niet mee. Je zit er niet echt druk in, hè? Ja, nu. Tijdschrift. Oh, nou, als dat alles is. Nelle, was dat dan nou zo moeilijk? Waar kom je vandaan en waar ga je heen? Ik kom uit Leende en ik ga naar Zuid-Frankrijk. Lekker. Ja, Ja, en hoe lang ga je? 10 dagen. Oké, en wat neem je dan allemaal mee? Ja, waar niet? Ja, dat weet ik niet. Dit is toch niet alles wat je hebt, of wel? Nee, daar staat nog de rest. En dit is je zusje? Ja, Ja. ik ga het ook mee. Jullie gaan met z'n tweeën? Nee, ja, mijn vader en mijn Ah. andere zus. Oh, jullie zijn met heel veel. Ja. Ah, oké. Nou, laten we even rustig beginnen met je tas. Ja, Moet even nee. kijken. Ja, geen rust. Boekjes, drinken, haarborstels, eten. Ja, dat is allemaal standaard. Dat kunnen we verwachten. En wat zit er in de koffer? Is dat ook allemaal standaard? Of heb je misschien Heel een... veel paar schoenen en heel veel paar kleren. Hoeveel paar schoenen? Ik ben aan het kijken wie het record krijgt vandaag. 8. 8? Niet zoveel. 8? 8. En hoeveel kleren? Ook 8. Nee, daar wel meer. Je hebt wel het leukste koffer wat hier staat tot nu toe. Dat is wel een gaaf ding, hè? Is dat een orang-oetan of wat is dat?
een aap. Gewoon weet ik veel wat. Ja, laten we het maar een aap noemen. Heb je die speciaal voor de reis gekregen? Nee, die heb ik al heel lang. Oh, dus zonder die ga je niet op vakantie? Jawel, maar ik had geen andere leuke. En dit is wel echt de leukste. Ik hou hem wel even vast anders. Oh ja, je mag hem ook zelf vasthouden. Dat is misschien beter. Maar dan kun je je tas zo moeilijk openmaken. Nou, Ja, dat snoepje, dat was het al. Bonnetjes. Lekker. Een deken? Ja. Oh, lekker. Lekker zacht. Alleen maar Oh, alleen maar snoep. Hey, dat is wel niet zo gezond op vakantie gaan, hè? Maar dat maakt niet uit. Op vakantie mag het? Ja, ik hoop het. Voor deze keer. Als je nou één ding zou vergeten zijn, waar zou je voor zeggen, ik wil niet, ik ga terug naar huis? Zou ik echt niet weten. Nee? Als je je aap nou zou vergeten zijn? Nee, dat zou ik niet teruggaan. Nee. Dan maar zonder? Ja. Liever op vakantie? Ja. Nee, en terecht. Dus dat lijkt me een goede beslissing. Oké, hey, fijne vakantie. Ja, dankjewel. En blijven lachen, hè? Ja. Is goed. Ja, we zitten nog altijd op vakantiepark Hommelheide in Susteren. En ik ga natuurlijk naar mijn eerste gast toe, namelijk de burgemeester van Onderbanken, Mirjam Clermont. Welkom. Ja, u bent een echte Limburgse dame, als ik zo mag zeggen. Ja, echt. Wat maakt de provincie Limburg nou zo bijzonder ten opzichte van andere provincies? De diversiteit. Je kunt klimmen in het zuiden en je kunt vlak fietsen. En je kunt in het water gaan, hier in Hommelheide, maar ook in de Maas en in onze plassen. Dus er is genoeg te kiezen. Maar als je in het zuiden woont, kun je ook nog zomaar even hop over naar de Duitse kant. Ik ben binnen 20 minuten sta ik in het centrum van Aken. Ja, en wie heeft zoveel te kiezen? Ik wou net zeggen, vanuit Onderbanken is dat heel makkelijk natuurlijk naar de Duitse grens. Ja. Maar dan kom ik zelf uit Noord-Limburg. En dan moet ik zeggen dat daar in de omgeving de naam gemeente Onderbanken vrij onbekend is. Heeft u enig idee hoe dat komt? Ja, dit is een naam die er gekomen is na een grote herindeling, ruim 30 jaar geleden. Maar het is een gemeente die uit 4 kernen bestaat. En als ik ze noem, dan zal iedereen weten waar het ligt. Het is Jabeek, Bingelrade, Merkerbeek en Schinveld. En dan zullen heel veel mensen zeggen, oh ja, maar dat weet ik. Ja, we zitten nu natuurlijk midden in de zomer. Op recreatiegebied, wat brengt de gemeente dan precies? Nou, de gemeente Onderbanken, ik nodig iedereen uit, is een gemeente die zich niet richt op de grootschalige toeristische attracties. Het is echt een gemeente waar je in prachtige natuurgebieden, de Schinveldse bossen en de Jabeekse bossen, kunt wandelen. We hebben de Rode Beek opengelegd, recent, dwars door het dorp. Het waren de 800 ontbrekende meters die er waren, die aansluiten op de bossen. Dat maakt het een mooie waterbeleving, ook in onze gemeente. Dus wilt u lekker wandelen en lekker fietsen en ook nog een beetje vlak en niet bergop hoeven, dan moet je vooral bij ons zijn. Ja, want het wordt niet tot het heuvelland Nee, wij horen niet tot het heuvelland en dat maakt ons ook juist zo aantrekkelijk. Want iedereen hoor je wel eens zeggen van in het heuvelland is het zo vol. Bij ons is het gezellig vol, maar niet overvol. Ja, nou is het natuurlijk ook zo dat de gemeente wel bekend staat vanwege de EWAX-vliegtuigen die daar veel over vliegen. Ja, al jarenlang is er een hoop gedoe over. Heeft het nog wel zin om daar tegen te strijden op dit moment? Ja. Kijk, de strijd is natuurlijk in 2006 op zijn hardst gestreden toen het bos gekapt is, 6 hectare. Uiteindelijk jaren later hoorden we van de Raad van State dat dat onrechtmatig was gebeurd. Dus daarmee was de strijd ook gelegitimeerd, zoals hier toen gebeurd is. Het feit is gewoon dat we enorm veel geluidsoverlast hebben. Ik leg dat wel eens aan mensen uit. Als u een feestje organiseert in een gemeente, dan mag er op de omliggende gevels ongeveer 75 dBA, zo'n meeteenheid, op de gevels zijn. Als een vliegtuig overkomt, dan heeft de basisschool ruim 100. Nou, dan kunt u zich voorstellen dat er nog altijd een reden is om daar iets aan te doen. Absoluut. Maar dat houdt niet tegen dat er zoveel andere mooie plekken zijn. Dus binnen de gemeente ik zeg dat ook wel eens. Ik bedoel, uiteraard, het zijn heel veel vluchten en het brengt overlast met zich mee. Maar dat weegt niet op tegen de andere aantrekkelijkheden. Maar het een staat niet los van het ander. Ja, en als u zelf vakantie viert, zou u dat ook in eigen gemeente, provincie doen, zeg maar? Of gaat u toch liever buiten de grenzen? Ja, het is ik ben een echte reiziger. Aan mij is besteed een dwarsreis door Oeganda. Aan mij is besteed een dwarsreis door Ghana. Ik bedoel, en dat heb ik ook recent 2 jaar geleden gedaan. Maleisië, Sri Lanka, Thailand. Maar Afrika heeft wel een beetje mijn hart gestolen. Ja, wat maakt Afrika zo bijzonder?
de mensen en de natuur, de ongereptheid die je er nog ziet, ja, dat vind ik prachtig. Een hele kudde zebra's, daar krijg je mij warm voor. Maar je krijgt me ook warm voor een fietstocht over de Maas. Langs de Maas en met het pontje over. Op een bankje zitten met een boterham. Heerlijk. En ja, deze zomer is natuurlijk niet zo goed. Maakt het niet zoveel uit voor u qua weer? Nee, maakt niet zoveel uit. Ik bedoel, wandelen kun je eigenlijk altijd als het maar een beetje droog is. We hebben wel een beetje pech gehad, maar tussen de buien door kun je heel veel wandelen. En ik ben zondag nog 2 uur gaan fietsen. Zalig. Gewoon in mijn eigen gemeente. Via Jabeek naar Schinveld, naar Duitsland in. En weer via Nederland terug. Een prachtig rondje van 2 uur. Ja, nou heb ik begrepen uit betrouwbare bronnen dat u ook ieder jaar naar Pinkpop gaat. Dat klopt. Bent u een echte festivalganger? Nee, ik hou van feest. Maar Pinkpop heeft een heel speciaal plekje voor mij. Dat heeft met historie te maken. Ik ben ooit in 1973 in Geleen in de verpleging begonnen. Dat is heel lang geleden. Daar waren de roots van Pinkpop. En in de loop van de jaren ben ik een echte vriend van Pinkpop geworden. Dus ik ben er ieder jaar, als het even kan, 3 dagen. En ook Pinkpop Classic, komt er binnenkort eraan? Of Ja. Slaat u dat op? Nee, daar gaat u ook naartoe? Ja. Aha. Nou, gaf u net al aan, u houdt van wandelen en fietsen. Bent u echt sportief aangelegd of houdt u het vooral daarbij? Nou, als je sportief aangelegd vraagt, dan vraag je misschien naar een vereniging of een club waar ik bij ben. Dat niet. Dat is ook vaak heel moeilijk in ons vak om dat erbij te doen. Maar heel veel collega's en vrienden weten dat ik iedere ochtend minimaal een half uur op de crosstrainer sta. Iedere ochtend? Iedere ochtend, tenzij een vergadering voor 8 uur begint, want dan is het echt te vroeg. Nog wat gewichtentraining en ik voel me daar prima bij en dat geeft heel veel energie. Ja, daar komt u de hele dag mee door verder. Absoluut. En nu de Olympische Spelen natuurlijk. Ja, ik ben bijna verslaafd. U bent bijna verslaafd? Ja, ik vind het fantastisch om naar te kijken. Aan de levenswijsheid die topsporters uitstralen. Hoe ze omgaan met emotie, met spanning, maar ook met teleurstelling. Ja, daar kunnen we wat van leren, hoor. Ja? En zijn er speciale sporten waarin dat zich nog meer uitzegt, maar die u extra goed volgt? Of maakt het niet uit, u volgt gewoon... Nou, ik vind hockey gewoon heel erg leuk, omdat ik een dochter heb die heel actief gehockeyd heeft. Ik vind atletiek en de show die daaromheen zit, maar ook de gedrevenheid, ook voor 100 meter, waar je in nog geen 10 seconden, hoeps, en klaar is die. En toch is het een mega prestatie met heel veel internationale aandacht. Maar ik kan ook met bewondering kijken naar een jongen van de Ven die boogschutter is en die dan toch zo blij is met zijn 4e plek. En wij met z'n allen zitten te duimen voor die bronzen medaille. En hoe die dan omgaat en daarmee zegt van, ik ben er toch heel blij mee. Ik heb goed gepresteerd. En dat is iets waarmee je uitstraalt dat je respect voor jezelf hebt. Ja. En dat moeten we met z'n allen wat meer hebben. Die positieve insteek. Ja, zeker weten. Ja. Nou, bent u inmiddels 6 jaar burgemeester bij de gemeente Onderbanken. Ja. U bent in afgelopen mei herbenoemd. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. En gewoon opnieuw de volle 6 jaar? Ja, je wordt in ieder geval benoemd voor een periode weer, een koninklijk besluit voor 6 jaar. Maar Onderbanken is de kleinste gemeente in Zuid-Limburg. We zijn inmiddels beneden de 8000 inwoners gezakt. En iedereen weet, en de raad heeft dat ook besloten, dat wij op termijn niet meer zelfstandig kunnen bestaan. En er gaat in Onderbanken iets unieks gebeuren. Want op 12 september, als iedereen naar de stembus gaat voor de Tweede Kamer, is er in de gemeente Onderbanken een referendum. En mogen de burgers kiezen uit 3 mogelijkheden die er zijn voor de toekomst. Dus dat is wel heel bijzonder. Daar liggen, na langdurig onderzoek liggen er 3 keuzes voor. 1 is een fusie tussen een meer stedelijke gemeente, dat is Onderbanken met Brunsum. Er ligt een tweede keuze voor, dat is de keuze Groen plus Groen, dat is Onderbanken met de gemeente Schinnen. Dan gaan we dus herindelen. Dan is er nog een derde keuze. De variatie is even willekeurig. Dan zouden we ook nog als gemeente Onderbanken onze diensten kunnen inkopen bij de gemeente Heerlen. Dan blijven we weliswaar zelfstandig. Dan houden we ook een eigen gemeenteraad en een eigen college. Dus dat zou ook nog een keuze kunnen zijn. En die keuze wordt echt door de burger gemaakt? Ja, de raad heeft uitgesproken dat het een raadgevend referendum is. Dus de raad zal zeker met de uitslag zeer ernstig rekening houden met uiteindelijk ergens eind september, waarin die raad ons het college een nieuwe opdracht geeft om verdere onderhandelingen met de eerste keuze voor te zetten. Ja, maar ja, mocht er een fusie komen, wat betekent dat dan voor u? Als er een fusie komt met een andere gemeente, dan stopt het sowieso voor mij als burgemeester
Maar dat is vele anderen ook zo overkomen. En daar ben ik op dit moment nog niet mee bezig. Want als we werkelijk tot een herindeling zouden komen, dan denk ik dat we niet eerder als, nou, laat ik eens iets zeggen, januari 2016 zal dat gebeuren. Dus tot die tijd is er nog heel veel werk te verzetten. En wie weet wat er dan weer allemaal gebeurt. Ja, nou, je gaf al aan, 12 september is het dan zover. Ja. Dan gaan we het verder volgen. Ja. Voor die tijd ook nog even op vakantie? Nee, voor die tijd ga ik niet meer op vakantie. Want we gaan vanaf aanstaande maandag gaan we in alle kernen langs met een heel team om aan burgers uit te leggen welke keuzes ervoor liggen. En wat de voor- en de nadelen van iedere keuze zou kunnen zijn. Welke kansen en welke bedreigingen erin zijn. Dus ik ben de komende tijd heel veel in mijn eigen gemeente bij de mensen om uit te leggen dat zij het echt voor het kiezen hebben. Ja, u bent iemand die echt tussen de mensen zit. Ja, ik vind dat heel leuk. Een burgemeester is iemand in functie en die behoort ook een bepaalde waardigheid uit te stralen. Maar een burgemeester moet ook dichtbij zijn, een aaibaarheidsfactor hebben en daar moet je contact mee kunnen leggen. Nou, hartstikke mooi. Dat is een mooi iets om mee af te sluiten, denk ik. Dankjewel. Ik wens u heel veel succes met hetgeen wat er gaat komen. Want ja, dat is voor u natuurlijk ook hartstikke spannend hoe het allemaal gaat lopen. En dan gaan wij ondertussen verder met het programma. En op de stip staat namelijk niemand minder klaar dan Patrick Bos, de Venlose Frans Bauer. En daar gaat hij dan ook een nummer van brengen. Namelijk het nummer Ik kan vandaag de hele wereld aan. Op een terrasje, fijn in de zon, lekker genieten, de drank op de bon. Even een baaldag, geen zin in mijn baas. En wat ze ook zeggen, dat lap ik gewoon aan mijn laars. Ik kan vandaag de hele wereld aan. Ik ga eens lekker uit de boom. Laat mij gewoon mijn eigen gang maar gaan. Want dit hou ik zo niet vol. Ik kan vandaag de hele wereld aan. Mijn hartje gaat niet snel tekeer. Want dan vergeet ik al mijn zorgen. Want dat is iets voor morgen. Dan zie ik wel weer. Ik voel me al beter. Het gaat lekker zo. Ik gaf me eigen het mooiste cadeau. Eén dag op vrij zijn, dat maakt me wie sterk. En alles is beter dan op de fiets naar mijn weg. Ik kan vandaag de hele wereld aan. Ik ga eens lekker uit de boom. Laat mij gewoon mijn eigen gang maar gaan. Want dit hou ik zo niet vol. Ik kan vandaag de hele wereld aan. Mijn hartje gaat niet snel tekeer. Want dan vergeet ik al die zorgen. Maar dat is iets voor morgen. Dan zie ik wel weer. Ik kan vandaag de hele wereld aan. Ik ga eens lekker uit de boom. Laat mij gewoon mijn eigen gang maar gaan. Want dit hou ik zo niet vol. Ik kan vandaag de hele wereld aan. Mijn hartje gaat niet snel tekeer. Want dan vergeet ik al mijn zorgen. Maar dat is iets voor morgen. Dan zie ik wel weer. Ja, dan vergeet ik al mijn zorgen. Want dat is iets voor morgen. Dan zie ik wel weer. Dankjewel.
Ja, dat was Patrick Bos, de Venlose Frans Bauer met zijn muzikale intermezzo. Straks meer van hem, maar eerst praten we helemaal bij met Maria Gommers. Maria, welkom. Ik zei het in de inleiding al, brons op de Olympische Spelen in 1968. En als ik me niet vergis was dat in Mexico. Dat klopt. Dat klopt. Kunt u daar nog wat van vertellen? Oh, een heleboel. Laten we eens beginnen met de afstand. U liep toen? Ik liep 800 meter. En het was ook voor het eerst dat er een 800 meter op Olympische Spelen was. Ja. Ja. En hoe bereidde u zich in die tijd voor? Was dat de hele week trainen? Nee. We hadden gewoon een baan. En s'avonds ging je dan trainen. Maar ik ging wel praktisch elke dag trainen. Bij AV Unitas toen al in Sittard? Bij AV Unitas. Maar omdat het zo hoog was, hebben wij wel een keer, en dat is een uitzondering in die tijd, een hele week, meen ik, getraind in St. Moritz in Zwitserland om aan die hoogte te wennen. Ja, dat Mexico, het atletiekstadion lag op behoorlijke hoogte. 2200 meter. Was dat even goed wennen? Dat was wennen, maar dat hadden we dus al een keertje meegemaakt. Dus als je daar begint, dan ben je na 100 meter, als je die dezelfde snelheid loopt, dan begin je te hijgen. Dat kan natuurlijk niet. Dus je dat heb ik nu ook nog hoor. Vaak al eerder als 100 meter. Nee, maar dat merk je echt dat sneller inzet. Dat merk je echt. We zijn 3 weken van tevoren naar Mexico gegaan. En de eerste 2 weken hebben we gebruikt om aan die hoogte te wennen. En toen waren we klaar om te trainen. De Olympische Spelen in 1968. Als ik daaraan terugdenk, is het eerste wat bij me boven komt is Ada Kok. Sorry, maar... Ja, klopt. Maar die Olympische Spelen hebben we het over. Ja. Hoe heeft u die ervaren? Het is minder massaal als tegenwoordig, denk ik. Maar ook voor heel Nederland en heel Limburg toen ook het sportevenement van het jaar. Hoe ik het ervaren heb, eigenlijk als één groot feest. Ik bedoel, ik had helemaal geen medaille-aspiraties. Je gaat er naartoe met een vliegtuig. Je rijdt dan naar Mexico, alles opgeverfd en mooi versierd. En het was echt prachtig. Kom je daar aan, heel mooi. Dan was er 1 flat, helemaal omringd door hele hoge afrastering. Dat was een damesflat. 2 bewakers ervoor. Dan mochten geen mannen binnen? Nee, absoluut niet. En dan waren er, ik weet niet, 10 flats. Dat is tegenwoordig wel anders, heb ik uit de overlevering laten vertellen. Ja. Het was echt heel anders. We waren ook echt zwaar in de minderheid. Maar... Maar u zegt, ik had geen medaille-aspiraties. Terwijl u, en dat weten heel veel mensen niet, ik heb het ook opgezocht. U was gewoon een van de kanjers, een van de wereldtop in die tijd op de middellange afstand. Oh, misschien in Limburg, maar ik geloof toch niet. Dat was heel bescheiden als je brons haalde op de Olympische Spelen. Nee, maar ik geef er aan. Een jaar later heeft u, mijn blaadje, een jaar later heeft u het wereldrecord op de 1500 meter gelopen en een tijdje in handen gehad. Dat klopt, maar dat was weer een strategisch moment. Iedereen had zich op de 800 meter getraind. Er was geen 1500 op de Olympische Spelen. En bij mij was het hoe langer hoe beter. Punt. Dus op een gegeven moment... Ja, mijn trainer was statisticus bij Philips, Ben Koesmik. En die had dat zo uitgerekend. Nou, ze kan dat. En als ze dit traint. En dat klopte precies. Dus die zei op een gegeven moment... jij kunt die 1500 meter record halen. Dus ik weet het nog precies. Ik had zelfs 's middags verlof genomen. Want 's avonds was die wedstrijd. En dan zei ik aan het avondeten... We zaten met z'n 10 aan tafel. Ik ga vanavond het wereldrecord proberen te halen. Oké. Dus een paar uur later belde ik op... kreeg ik mijn vader aan de telefoon. Ik heb het. Wat heb je? Ik zeg, ja, dat wereldrecord. Nou ja, toen was het 's avonds wel feest thuis. Ja, wat een andere tijd dat tegenwoordig. Weet iedereen het eerder als de atleet zelfs. Op het moment dat hij over de finish komt, weet iedereen al dat wereldrecord. Moet de atleet nog kijken. En u moest een paar uur later uw vader bellen. Nou, een paar uur later, vrij snel daarna, heb ik wel even naar huis gebeld. Ja, maar... Ik vind u zo bescheiden. U zegt, ja, van Limburg. Maar u heeft gewoon een wereldrecord op naam. Ik bedoel, u liep tegen tegenstanders. Die heeft u al verslagen. U heeft brons gehaald op de Olympische Spelen. Ja, u heeft... maar je moet dat allemaal in perspectief zien. Al die atleten waar ik daar... Ik was een lange afstandloopster eigenlijk. Maar dat was niet. Dus ik had een betere conditie. Dat had ik wel. Dat zei ze ook bij de medische keuring. Op een gegeven moment hoorde ik... dit hebben we bij de dames nog niet gezien, zo lang op de fiets. En als je dan op hoogte komt, heb je daar heel veel voordeel van. Want al die topatleten die liepen en dan het laatste... Ik had geen eindsprint, hè.
het laatste eindsprintje pikte ze en dan gingen ze voorbij. Die hadden die. U liep het liefst vanaf het begin op kop. Maar dat deed hij op de Olympische Spelen niet. Nee, maar dat ging ook niet, want die liepen zo hard. Tenminste, ik heb het wel gedaan in de series en de halve finale. En de finale, ja, daar liepen ze zo hard. Ik denk, als ik zo mijn krachten verdeel, dan ben ik nergens. Dus volgens de journalisten bommelde ik achteraan. Maar ik liep toen zo hard als ik kon. En ik had wel in mijn achterhoofd, ik wil best verliezen. Want ik heb de finale bereikt, dus dat is mij voldoende. Maar wel met een goede tijd. Dus ik hield dit tempo hield ik er wel in. En toen bleek eigenlijk dat die anderen allemaal zich verkeken hadden. En die gingen allemaal afzakken en ik ging gewoon door. En dat noemden ze dan Maria heeft een eindsprint. Maar dat was niet zo. En Maria had wel het meeste over waarschijnlijk. En dat reikte toen voor de 3e plek. Dan kom je terug in Nederland. Hoe word je dan ontvangen? De voorzitter van de vereniging die zei... Nou Maria, je gaat niet naar huis. Want we hadden een atletiekvereniging Geleen Sittard. En dan had hij de 3 burgemeesters op 1 dag zover gekregen... dat ik dan in de trein zou aankomen... en dan via die 2 gemeentes naar Stein rijden. En dan moest want u bent oorspronkelijk uit Stein, hè? Ja. U woont nou in Moesbroek. En er waren er 3 of 4 dagen, weet ik wat. Die zou ik dan met mijn broer moeten in Nijmegen of ik weet niet meer, moeten logeren. Ik zeg, ik ga naar huis. Ja, maar dat kun je niet maken. Ik zeg, ik ga naar huis. Wat een flow, ik laat me toch niet dirigeren naar een ander. En die zei, ja, maar je stoort alles. En ik zeg, nou oké. De dag dat ik moet aankomen, kruip ik in de auto bij mijn vader. Die had zo'n klein eentje. En dan die zet me wel in de Roermond af. En dan kom ik met de sneltrein aan wat jullie gepland hebben. Nou, dat vond hij dan goed. En niemand heeft u intussen, u heeft zich verscholen in eigen huis? Ja, en dan hoorde ik toevallig verleden week van mijn zus. En die rende ook. En die zei, weet je nog, dat je op de zei, ja, maar ik moet rennen. En die had ook we hadden samen een eend. Ik achter in die auto. En dan zijn we naar een bos gegaan. Daar hebben we toch gerend. Niemand heeft ons gezien. Geweldig. Ja, wat een verhaal. Brons winnen en dan anoniem een paar dagen door het leven gaan. Heerlijk rustig. Ja. U bent ook uitgeroepen tot sportvrouw van het jaar in Nederland. Dat lijkt me een gigantische eer. Ze hadden iemand die beter was. Dit is echt waar. Dit is echt valse beschijning. Dit is echt fantastisch. U heeft de wereldrecord gelopen. U bent 2e geworden op de Europese kampioenschappen dat jaar. Ja. Olympische Spelen nog in het geheugen. Dan denk ik, mooie keus. Ja, dat is mooi. Ik heb er ook van genoten. Ja? De toenmalige Mart Smeets heeft u gefeteerd? Want ik neem aan dat Mart zelf er toen nog niet... Nee, die was er nog niet bij. Nee, ik kan me niet herinneren, nee. Nee. Ik ben heel benieuwd of u in die tijd op de Olympische Spelen bijvoorbeeld... Tegenwoordig wordt de middellange afstand ook gedomineerd door de Afrikaanse atleten. Was dat in uw tijd ook al? Want ik kan het me bijna niet voorstellen. Nee, veel minder. Je zag echt maar een paar donkere atleten. Ze waren sowieso nog niet zo ver. En je had in Zuid-Afrika was die apartheid. En die hele groep die is toen uitgeschakeld. Die mochten niet meedoen omdat de politiek, wat ik werkelijk onzin vind, sport heeft niks met politiek te maken. Ja, en die mochten niet meedoen. Toen heb ik het jaar daarna, 1969, helemaal in het begin een uitnodiging gekregen om daar te lopen en meerdere. En ik ben daar naartoe gegaan zonder begeleiding. Niemand wilde mee. En ik zeg, ik ga daar gewoon lopen. Ik zeg, en ik kan toch daar laten zien dat de blanken die zwarte niet onderdrukken. Dat je gewoon normaal met elkaar kunt praten. Dat heb ik ook gedaan. En ik kreeg een brief van de Zwarte Hand dat me een gruwelijke dood te wachten stond als ik er naartoe ging. Ik denk, jullie kunnen me wat, ik ga gewoon. Wat is de Zwarte Hand? Dat weet ik niet. Dat zullen wel mensen zijn die tegen apartheid was, maar dat was ik ook. Dus ik ben gewoon gegaan. Ja, en terecht. Geen spijt van gehad, neem ik aan. Nee, prachtige tijd gehad. Is echt, alleen, er is 1 wedstrijd en dat was eigenlijk een tegenhang van de Olympische Spelen. Dus eigenlijk meer een demonstratie. Daar ben ik niet naartoe geweest. Ja. Maar de gewone wedstrijden wel allemaal. Okay. Traint u nog? Ik ben benieuwd. Ik sport nog veel. Ja? Maar ik train niet meer. Wat doet u dan? Ja, sport. Ik bedoel 3 dagen in de week nog gym en wandelen en fietsen. En stilzitten is niks voor u, dat heb ik al begrepen. Nee. Ja, prachtig. Heeft u nou nog tips voor huidige atleten? Je moet gewoon plezier in de sport hebben. En je niks laten aanpraten wat tegen jezelf ingaat. Gewoon
plezier in de sport hebben. Dat had ik ook, want ik weet nog goed, ik was in Mexico klaar. En toen eens ging ik gewoon lekker wat hardlopen. En zei ze, wat kom jij hier doen? Je bent toch klaar? Ik zeg, ja, maar ik loop graag. Ik bedoel, een paar rondjes zo. Je loopt niet omdat het moet, omdat het leuk is, ja. Wilt u zeggen. Ja, ja. Mist u dat af en toe bij de huidige generatie, het plezier in de sport? Oh, maar dat was vroeger ook wel zo. Dat er mensen waren die alles zo uitkienden. Ja? Ja, ja, ja. Want u was, heb ik ergens gelezen, ik weet niet of het waar is, kunt u nou bevestigen of ontkennen. U was iemand die het niet zozeer van de supertechniek moet hebben, maar vooral van het karakter. Ik weet het niet. Ik heb dat nooit geanalyseerd, dus dit antwoord moet ik schuldig blijven. Ja, dan zeg ik dat. Echt een doordouwer, een volhouwer. Ja, maar dat komt dus echt... ik liep dus graag lang. Dus ja... Want ik heb toevallig die Ben Koesmik laatst nog gesproken. En die zei, ja, toen jij bij de atletiekclub kwam... Je kwam elke keer trainen. En ik wist bij God niet wat ik jou moest laten doen. En ik weet dat ik een keer thuis kwam en had ik een 100 meter. Je laat natuurlijk een meisje niet meteen 800 lopen. En toen kwam ik thuis. Ik was niet laatste. Daar was ik hartstikke blij mee. Hè, dat ik niet de allerlaatste was. En ik was er pas bij. En ik dacht, ja, wat moet ik met die? Maar toen kwam er de wintertraining door de bossen. En toen bleef ik wel achter hem aanlopen. Het was een atleet, die was 4 jaar ouder dan ik. Gestopt met wedstrijden. En die dacht, ja, loopt hij nog steeds mee? En zo is het eigenlijk begonnen. Ik ben ook benieuwd. Ik mag dat nou wel vragen. U bent in 1970 getrouwd. Ja. En u bent gelijk gestopt met lopen. Heeft het een wat met het ander te maken? Natuurlijk. Je kunt geen twee dingen... Dat trouwen was voor mij heel belangrijk. En ik wilde heel graag kinderen. Of wij wilden heel graag kinderen. En het is ook zo, ik ben wel blijven sporten. En ik heb nog eens een enkele keer dat de club belde en zei... Goh, we zitten met dit of dat. Ik zei, oh, kom wel. En dan deed ik alles wat ze wilden. Een keer hoogspringen, een keer dit. En dan zei de speaker, en op het nummer dat, 100 meter en hoogspringen, start Olympisch kampioen, zei hij ook nog dat het niet waar was. Ik denk, ja, dit hoeft voor mij niet. Ik bedoel, en het was wel mooi. En ik had ook gemerkt, in Mexico waren er verschillen, die hadden al kinderen en waren getrouwd. En die zaten daar steeds, die hadden daar moeite mee. 6 weken weg en nog niet leuk. En ik denk, nou, dat voor mij niet. Want dat tweede gedeelte van mijn leven is eigenlijk belangrijker als dat eerste. Het eerste was hartstikke leuk. Maar dat tweede is eigenlijk wel belangrijker. Als ik hier hoor praten, denk ik dat u zoiets... Het was een hele leuke tijd. Ja, was het ook. Maar qua belangrijkheid lang niet bovenaan in het leven. Nee. Nee. Je bent getrouwd, je hebt kinderen gekregen, je hebt kleinkinderen gekregen. Ik bedoel, kijk, dit is een hele korte periode. Hartstikke leuk. Dus de huidige Olympische Spelen met een gezamenlijke flat voor de mannen en de vrouwen en een vrachtwagen aan condooms die binnengereden was. Dat was sowieso niks voor u geweest. Nee. Nee, ik vond het echt een hartstikke leuk gesprek. Een van de vergeten bijna sporttoppers die Limburg kende, Maria Gommers. Dank je wel voor de komst. We gaan naar een van de huidige Limburgse toppers, nog steeds in de running voor goud op Olympische Spelen. En dan heb ik het natuurlijk over onze aanvoerster van de hockeyploeg, Maartje Pauwme. Een portret van Maartje. De ultieme kick noemden ze het zelf. Die 10 seconden na een wedstrijd waarin je net Olympisch goud hebt gewonnen. Die kick, daar doet ze het voor. Ja, het gevoel zeg maar, wat je meteen na dat fluitsignaal hebt, dat is gewoon niet te beschrijven. En dat is echt het allermooiste gevoel waar je het echt voor doet, zeg maar. En ja, alles wat daarna komt, dat is natuurlijk ook super mooi. Maar die beleving zoals je het op het veld hebt en die intense vreugde zeg maar, die je met het hele team hebt, dat beleef je daarna niet meer zo erg als op het veld. Maar ja, alles wat daarna komt is natuurlijk hartstikke mooi, want dan beleef je het weer iets, hoe noem je dat, dichter bij jezelf, zeg maar. Dat je het meer een plekje kan geven en dat van het veld is gewoon eigenlijk niet te beschrijven. Het is een kick waarin alles samenkomt. Adrenaline, vermoeidheid en de hele lange weg daar naartoe. Ik denk ook gewoon dat je dan het hele traject gewoon naar de Spelen toe, je bent toch gewoon een jaar werk je daar echt naartoe. En natuurlijk een heel toernooi achter de rug en dan een finale en gewoon de vreugde die daarbij komt. Dus het is gewoon een explosie van alles wat er bij elkaar komt. En je weet gewoon van gekheid niet wat je moet doen. De weg naar die ultieme kick begon al heel lang geleden, in Geleen. Ik was heel klein en mijn moeder gaf training en mijn vader coachte ook een team. En, ik
Ik heb 2 oudere broers en een oudere zus, dus die hockeyden ook allemaal. En ik ging mooi mee naar het veld toen ik vanaf 2-3 jaar al. En vanaf mijn 5e ben ik een beetje mee gaan trainen. Eigenlijk mocht ik pas vanaf je 7e beginnen, maar mijn moeder gaf training, dus ik deed vaak mee. En ik was eigenlijk gewoon altijd op het hockeyveld te vinden of op de tennisbaan. En altijd met sport bezig, dus het was al heel snel, zat het er al in. Haar broers en zus haalden de top niet, hadden niet die enorme drive. Die had Maartje vanaf het begin. Nou, ik weet wel zeg maar, dat ik vanaf kleins af aan zeg maar, altijd een droom had. En dat was in het Nederlands elftal hockey. En ik kende alle speelsters en ik wist precies wie waar speelde en bij welk team ze speelden. En, ik wist echt precies wie iedereen was en ik wist ook precies wat ik wilde. En dat was het Nederlands elftal halen. En dat was echt op heel jonge leeftijd al. En toen op een gegeven moment, op mijn 13e, 14e werd ik geselecteerd dan voor Nederlands onder 16. En toen dacht ik wel dat het... Weet je, dan is de kans toch iets groter dat je het toch gaat bereiken. En vanaf toen extra veel stappen gemaakt om uiteindelijk bij mijn grote doel te komen. En dat is heel mooi als je het haalt. En meer dan dat. Vorige week werd ze uitgeroepen tot beste speelster van de wereld. Ze leeft voor de hockeysport. Het is moeilijk afstand te nemen. Nu hebben we toevallig hiervoor 2 weken vakantie gehad. En dan is het wel heel lekker dat je even een keer geen hockey hebt en even helemaal kan afsluiten van de rest van de wereld, zeg maar. Maar zodra je weer hier bent, is het gewoon weer, het is gewoon 1 weg en dat is de weg naar Londen. En dat betekent dat je iedere dag met het hockey bezig bent. En dan is het heel moeilijk om je daarvoor af te sluiten. En dat kan ook niet, omdat je iedere dag traint. En je bent iedere dag met een groep hier. En je bent iedere dag wel echt heel veel met hockey bezig. Maar privé natuurlijk ook. Ik bedoel, je partner hockeyt ook. Ja, dat klopt. Dus het is, je neemt het ook nog mee naar huis. Maar in principe kunnen we thuis wel goed scheiden, zeg maar, het hockey en ons privéleven. Dus dat is wel heel fijn. Maar toch heb je het ook wel iets vaker over hockey dan dat je een partner zou hebben die niet zo hockeyen. Dus dat is wel anders. Maar we kunnen het wat dat betreft wel goed afsluiten. Maar in zo'n jaar als nu is het gewoon heel veel hockey. Enkele dagen per week zitten alle internationals intern op Papendal. Daar horen ook verplichtingen bij als een fotoshoot voor de hockeybond. Maar verder zijn die trainingskampen vooral erg saai. Ja, je raakt eraan gewend ook. De eerste weken was het even een beetje wennen, een beetje opstarten. Maar nu is het wel echt, je weet gewoon dat het zo is. En je leeft de eerste 3 dagen van de week hier. En dan ga je weer naar huis. En dan ga je met je club verder. En je vindt wel dingetjes om te maken hoor. Je traint natuurlijk 2 keer per dag. En daartussenin is het rust. En dan is het ook echt op je bed liggen, uitrusten. En 's avonds eten. Daarna kijk je of met een aantal gewoon een filmpje. Of het is gewoon, je weet jezelf wel goed te vermaken op een gegeven moment. 3 dagen per week op Papendal. De rest van de week bij haar club in Den Bosch. Waar dan natuurlijk heel anders gespeeld wordt. Nou, ik moet zeggen, bij Den Bosch spelen we redelijk hetzelfde systeem als bij het Nederlands elftal. Dus wat dat betreft is het niet echt heel moeilijk om aan te passen. Maar het is wel raar om maandag, dinsdag, woensdag deel uit te maken van het Nederlands team. En donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag bij je club. En dan ben je zeg maar, met je club echt alleen bezig. En dan maandag kom je weer hier. Dus het is een beetje afwisseling in het begin zeg maar, tussen club en Nederlands elftal. En straks vanaf juni is het dan echt alleen Nederlands elftal. Maar daar hebben we van tevoren ook met elkaar afgesproken. En we hebben zo onze route nu uitgestippeld dat we het combineren. En tot nu toe gaat het gewoon heel goed. En, het is gewoon, je moet voor jezelf zeg maar, bepalen waar je focus op legt, op welke dagen. Ja, een topsporter uit het heden en een topper uit het verleden. Daar moeten we even van bijkomen. Tijd om er tussenuit te gaan voor de reclame. Na de reclame praat Wendy met onze artiest van vandaag, Patrick Bos. Tot zo. Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide.